Nou heer, welkom op het Dwarsfeest van Volsgeren 2019. Prut. Nou, we ben hier in Volsgeren en je bent dwarsfeesten. Ja. En hier hebben ze strutversiering En er is ook nog een playback show, of nemen we dat een meer Cultureel joen. Ja. Nou, Ja. die mogen we ook nog jureren en we doen allebei, dus zowel de culturele joen als de strutversiering. Want Jim binnen van de... Jury. Ja, dat scheur je voor je rug zit. Ja, een klein bos en dan heb je soms wat bosgebouwter. Ja. Nou, zal ik even vertellen hoe het tot stand is gekomen? De haaientamsteerskee. Nou, Zij hebben mij bij de strit en ze mij vregen als captain. En dan wist ze maar een beetje representatief bij de stritten om te laten zien van goh, wat hebben wij nou maken, wat hebben die maar de stritten, hoe hebben we het ompakt. En hier bent onze oude buurvrouw, dit is echt een kanje. Deze vrouw. Een oude buurvrouw. Ja, maar deze vrouw is al redelijk op leeftijd, maar die bent nog altijd op zichzelf. Dus hier heb ik van makken, pas op, jonge taart. Volgens mij doen we het wel redelijk, ja. En wat besjuggen je hem nou? Dus je gaat naar je strut, moet hij erbij lezen. ja, originaliteit en wat ze zelf Ja, dient maar en hoe mooi het is. En nou, daar letten we een beetje Daar op. letten we op. Hoe je de een die zei van nou, misschien is buurman en buurman wel leuk. Oh, haaientoon, ja. En je zeggen hier dat er een motorke draait. Wat noteren jou nou zo? Nou, wat er al in gestiet en wat mij opvalt en dat ik het straks nog onthouden kennen sta, dan ja, en wat ik er leuk om vind. Het is al hier zelf maken, dus deze man heb ik En zit er het hele weekend in het feest? ja, die energie, daar krijg je gewoon zo'n energie van zo'n weekend en dat is gewoon heel leuk. En ik omdat je met zoveel mensen binnen en omdat er soms dan zus mensen twee in het en dan komt je weer en dan praat je met iedereen. Het is gewoon weer in een grote familie zo'n dwarsfeest en vooral in Volsgeren. Het is niet zwaar, wat hebben we 364 mensen of zo. Maar ja, dat is gewoon heel leuk. Het is gewoon in een grote familie. Dus. Nou, zoals wij eigenlijk zijn hebben, ik bedoel maar, we binnen de rondje onbeest en we Ja. hebben alles terug door bijzonderd en we binnen wel tot een conclusie kwamen dat we dus eigenlijk wel haast alle keer op de eerste plek ook gelijk zitten. Ja, klopt. Ja. Nou, het tweede, dat wint ik al wel redelijk goed oerins, hè. Dus Ja. ik ben dus op het tweede plak hier. Maar nou wil wij zelfs wel weten waar dat eerste plak binnen helemaal. Ja, we willen dat maar net bekend zijn, denk ik wel. Nee, Wij maaien dat nog net, want Oh dat nee, is dat pas- kan er niet.